Jullie moesten van Nick en Simon het liedje Budapest van George Ezra herschrijven en kregen van hen de volgende 5 verplichte woorden mee. Frigiditeit, zangzaad, aandoening, papierversnipperaar en overdraagbare. Nou, ga er maar aan staan. Heren, eventjes voor de duidelijkheid. Frigiditeit, ja. Wat is de definitie daarvan? Ja, dat weet ik toch niet. Hij heeft dat woord bedacht. Bedacht zelf. Bedacht, echt. Ja. Dus jij hebt naast al die vrouwen... Eerst Rosanne en toen... ook een hoop woorden bedacht, jazeker. Wat betekent dat? Nou, weet je hoe vaak een panda seks heeft? Een panda? Ja. Panda seks. Iedere dag? Nee. Per jaar, toch? Oh. Ja, heel weinig. Dus daarop is zo'n woord van toepassing. Kijk, ik kon een hele saaie definitie geven, maar ik dit geef doe er je heel heel bij. Leuk. En jij dacht, ik doe een saai, maar dan met een beest erin. Dan wordt hij een stuk leuker. Hier zijn Dennis en Jeroen met Nachtegaal. Ik hoorde een mooie vogel, het was een nachtegaal. Hij floot zijn eigen liedje, zijn eigen nachtverhaal. Tot vroeg, oeh, dag tot vroeg, oeh, heel goed gedroeg. Nee, dan de hitparade, het lijkt wel een aandoening. Dat spoel van Nick en Simon, of als Jan Smitje zingt. Geen kwa, nie, kwa, nie, maar kwantiteit. En dat leidt tot frigiditeit. Geef me overdag nog overdraagbare muziek. Dat goedkope zangzaad van die Volendamse kliek. Zoals die vogel zong, zo fraai en vindingrijk. Bezong zijn liefdesleven, bezong een koninklijk gevoel. Oeh, voel, oeh, zoveel gevoel. Begrijp je wat ik bedoel? Volendamse vlieger fluiten, sorry, maar het is wel klaar. Die liedjes en die teksten in de papierversnipperaar. Ik hoor die mooie vogel, het klinkt zo authentiek. Niet met een palingsausje, nee, het is echt muziekgevoel. Oeh, voel, oeh, zo is het bedoeld. Gevoel, voel, voel, hoe zo is bedoeld.